Met doedelzakmuziek brengen de Cape Breton Highlanders de estafetterenners met het bevrijdingsvuur naar de Prinsentuin. Burgemeester Kronen stekt de vlam van de vrede aan. Verklaar ik nu het Bevrijdingsfestival 2017 officieel voor geopend. Hij vindt het tegenwichtig om de vrijheid te vieren. Ook in Nederland is niet iedereen vrij. Dus laten we ook zorgen dat we in Nederland verbinding hebben met elkaar. Dat we niet groepen uitsluiten of minder vinden dan we zelf zijn. Dus jong, oud, mannen, vrouwen, homoseksuelen, gehandicapten, die werden ook allemaal bedreigd door Hitler. Nou, laten we alsjeblieft zorgen dat we met elkaar één samenleving zijn. De vrijheid met elkaar delen. Maar vooral gezellig om op het bevrijdingsfestival in Ljouwert te wezen. De band mij, die kennen spultjes dwaan. En overal live muziek. Leuke band zien en ik ben ook recht alleen aan het werk. Dus ik ben nu vrij en we vieren ook de vrijheid. Dus ja. En koud is het ek. De bierverkeer had deze bevrijdingsdag net oer. Niet zoveel eigenlijk. Ik denk dat ik er 4 verkocht heb of zo. Is het niet te koud voor bier? Nou, eigenlijk wel. Ik heb het heel erg koud, maar anders doe ik straks nog een warme trui aan. Nog even naar werd het festival aan zo gaat. Vrij wezen kennen. En erom denken hoe belangrijk dat is. Dan dat je gewoon mag doen en laten wat je wilt hier gewoon in Nederland. Dat je dat een rijkdom is. En dan, ja, het is nog steeds heel relevant allemaal, hè, wat er allemaal gebeurt in de wereld. Als je het allemaal ziet in de oorlogslanden met al die vluchtelingen. Dus dat, ja, zijn we even bij stil dan. Ja. Tuurlijk vind ik dat belangrijk. Dat ze daar wat van mij krijgen en dat ze daar later misschien ook wat mij dwang gaan. Mijn oma die is geboren nog voor de oorlog. En die heeft heel veel meegemaakt. Dus ja, ik vind vrijheid wel belangrijk omdat iedereen dat meekrijgt. Ik vind het ook belangrijk voor mijn dochter dat ze in alle vrijheid opgroeit. Dat betekent heel veel. Dat je vrij bent, vrij in je doen, vrij in je laten, vrij in je uitdrukkingen. Vrij dat je mag zeggen wat je eigenlijk wil. Vrijheid, wat is er nou mooier dan dat? Het bevrijdingsfestival in Ljouwert gaat nog rond 11 uur terug.